Les jeux sont faits, deel 3. We zijn hier gebleven. Ze vermoeden vast wel iets, maar ze vermoeden vast niet wat er morgen gaat gebeuren. Dat is het laatste van de vorige clip. Hésitant, Poulain commence. Est-ce qu'il ne vaudrait pas mieux? Zouden we misschien niet beter? Et Pierre die draait zich plotseling om en zegt, quoi? Attendre? Even wachten misschien? Et comme Pierre amorce un mouvement d'irritation, Renaudel ajoute, voegt er snel aan toe, 3 jours seulement, heel even maar, 3 dagen, le temps de les endormir. Om ze de tijd te geven om weer in te slapen, hè, dat ze niet meer op een qui-vive zijn. Pierre lui fait face et questionne d'une voix cingante. Tu as les fois? Ben je soms bang? Renaudel sursaute, son pourpre wordt helemaal purper, loopt rood aan. Hè? Pierre, proteste-t-il. Dit is zo'n iconische zin. Une insurrection ne se remet pas. Een opstand kun je niet uitstellen, zegt Pierre. Tout est prêt. Les armes ont été distribuées, die zijn al verdeeld, de wapens. Les gars sont gonflés à bloc, die staan echt stijf van de spanning. Er moet iets gebeuren. Si nous attendons, als we nu wachten, nous risquons de ne plus les tenir en main. Dan hebben we ze niet meer en main, in de hand. En silence, Renaudel et Dixon se sont assis. Le regard dur de Pierre se pose successivement, één voor één kijkt hij naar die 4 gezichten sur les 4 visages qui lui font face. Et sa voix sèche vraagt, y en a-t-il un parmi vous qui n'est pas d'accord? Iemand die het er niet mee eens is? Het is altijd makkelijker om te vragen van wie dan te vragen van zijn jullie het er mee eens? Iemand die er niet mee eens is, meestal zegt dan niemand niks. Et comme aucune objection, ook hier, hè, aucune objection ne s'élève plus, gaat hij door. Bon, oké dan. Alors, c'est pour demain. Demain matin, 10 heures. Demain soir, morgenavond, nous coucherons dans la chambre du régent. Dus hij verwacht dat ze tegen morgenavond de zaak hebben overgenomen. Dat ze dan letterlijk in de kamer van de regent slapen. Dus dat ze ook het regeringsgebouw hebben overgenomen. Maintenant, écoutez-moi, luister. En dan maken ze de laatste afspraken. Les 4 visages se rapprochent, graves, tendus, pendant que Pierre étale sur la table un papier. Hij spreidt een groot papier op de tafel uit, qu'il a sorti de sa poche. Et continue, en dat is waarschijnlijk is dat een kaart waarop allerlei gegevens staan, allerlei posities ook staan. L'insurrection commencera en 6 points différents. En dan gaat hij die punten aanwijzen op die kaart waar de opstand zal beginnen. Dan gaat de camera daar weer van weg en gaan we terug naar de kamer van Ève, la chambre d'Ève. Ève est toujours étendue, uitgestrekt, paupières closes, les yeux fermés. Elle tourne brusquement la tête et ouvre de grands yeux hagards. En eens gaan die ogen wild open, comme si elle sortait d'un cauchemar. Alsof ze uit een cauchemar, hebben jullie als moeten leren, uit een slechte droom wakker wordt. Een nachtmerrie is het dan. Tout à coup, elle tourne la tête et jette un cri. Lucette! Ève is dus weer bij, elle reprend conscience, mais elle souffre d'un feu qui la brûle. Een bepaald vuur consumeert haar. Ja, het zijn natuurlijk die druppeltjes van die man. Hè? Avec effort, met moeite, elle se redresse een beetje, gaat ze een beetje rechtop zitten, rejette la couverture, gooit die deken van haar benen af et s'assied sur le rebord du lit, gaat op de rand van het bed zitten. Elle a la tête qui tourne, het draait er helemaal. Puis elle étend la main et saisit en ze grijpt le verre d'eau, dat glas water, qui se trouve sur la table de chevet. Elle boit d'un trait et grimace. Ze drinkt ervan en dan trekt ze een vies gezicht. Et elle appelle encore une fois, maar nu met een zwakkere stem, Lucette. Dus ze heeft gedronken van het water, waar naar alle waarschijnlijkheid dus vergif in zit. Terug naar de straat, la rue des Conspirateurs. Un jeune homme, environ 18 ans, dus een jonge man,
pâle, nerveux, l'air sournois, een beetje geniepig uiterlijk, die roept Pierre. Deze laatste, ce dernier, vient de sortir de la maison de pauvre apparence, où vient se tenir waar nu daarnet die réunion, die vergadering was, des conspirateurs. Toen hij zijn naam hoorde roepen, à l'appel de son nom, Pierre regarde du côté de celui qui l'interpelle, de celui qui l'appelle. Kijkt dus in die richting, maar il détourne la tête, draait zijn hoofd af, à sa vue, bij het zien van die jonge man. Hij wil hem dus niet zien. Puis s'adresse aux deux gardiens qui sont en faction devant la porte. Weet je nog dat er 2 buiten het huis op wacht staan? Nou, daar zegt hij nou tegen. Les autres vont descendre. Die anderen komen ook zo naar buiten. Vous pouvez filer. Jullie kunnen wel gaan. Réunion ici à 6 heures ce soir. Vanavond 6 uur hier terug. Rien de neuf? Niks nieuws? Rien du tout, répond l'un des gaillards. Il y a juste alleen maar ce petit mouchard qui voulait entrer. Een mouchard is geen positief woord. Een mouchard is eigenlijk een verklikker. Dus alleen die kleine verklikker die wilde hier binnenkomen. En d'un mouvement de tête, zo met een gebaar van zijn hoofd, wijst hij dus in de richting van le jeune homme qui, de l'autre côté de la rue, les observe. Aan de andere kant van de weg kijkt hij naar hen. Debout près de sa bicyclette. Pierre jette un nouveau coup d'œil dans sa direction. Hij kijkt nog eens in zijn richting. Puis, terwijl hij zijn schouders ophaalt, haussant les épaules, dat zul je hem heel vaak zien doen in het boek, haussant les épaules, zegt hij, Lucien, Lucien is het maar. Rapidement, les 3 hommes se séparent. Tandis que les 2 gardes du corps s'éloignent, Pierre s'approche de sa bicyclette, die loopt naar zijn fiets toe, die vastgebonden is aan een hek of zo, attaché, et se penche pour défaire le câble. Hij heeft ook zo'n ketting om zijn fiets goed vast te maken en die gaat hij nu losmaken. Pendant ce temps, Lucien traverse la rue, steekt over, le rejoint en zegt Pierre. Maar Pierre ne se redresse même pas, die richt zichzelf niet op. Il ôte le câble, haalt die ketting weg, et le fixe sous la selle en maakt die vast onder het zadel. Pierre supplie, smeekt de ander, écoute-moi. En même temps, il contourne la bicyclette et se rapproche de Pierre, komt dus dichterbij. Se rapproche, to approach, hè, is dat in het Engels. Ce dernier se redresse en kijkt hem nu recht aan, avec mépris. Mépris, dat is het Nederlandse misprijzen, maar het gaat nog verder. Echt met minachting. Sans rien dire. En dan zegt Lucien, ce n'est pas ma faute. Ik ben het toch niet schuld, het is toch niet mijn fout? We weten nu nog niet wat, hè. D'un simple geste de la main, Pierre l'écarte, hij duwt hem gewoon opzij, et pousse son vélo. Lucien volgt hem en stottert, ils m'ont fait si mal, Pierre. Ze hebben me zo pijn gedaan, Pierre. Ils m'ont battu, geslagen, pendant des heures. En dan toch nog, je n'ai presque rien dit. Heb ik bijna niks gezegd. Nou, dan weet je dus wat er aan de hand is. Hè? Dus blijkbaar is deze jonge man ook een deel geweest van die conspirateur. Maar ze hebben hem opgepakt, ze hebben hem gemarteld blijkbaar, hè? Geslagen. En ja, goed, hij is maar net 18, hè. Dus hij heeft wel wat gezegd. Maar hij zegt bijna niks. Ik heb bijna niks gezegd. Maar nu snap je wel ook waarom Pierre zo tegen hem doet, hè. Tranquillement, Pierre descend de la chaussée, gaat de straat op, enfourche sa bicyclette, gaat op zijn fiets zitten. En Lucien, die geeft nog niet op. Hij gaat voor hem staan. Il se place devant lui, une main sur le guidon op het stuur. Et son visage exprime 2 dingetjes. Een mélange de rage et de peur. Dus hij is tegelijkertijd woedend op Pierre, maar ook peur, ook angstig. En hij zegt, mais vous êtes trop dur. Jullie zijn echt veel te hard ten opzichte van mij. En dan zien we voor de 4e keer al ne que, slechts. Je n'ai que 18 ans, moi. Ik ben maar 18, ik ben nog maar een kind. Et si vous me lâchez, als jullie me nu loslaten, je penserai toute ma vie que je suis un traître. Traître is het Engelse traitor, verrader dus. Pierre, ils m'ont proposé de travailler pour eux. Ze hebben me voorgesteld om voor hun te werken.
Cette fois, Pierre le regarde dans les yeux, kijkt hem recht aan, et Lucien devient fébrile. Il s'accroche au guidon, il crie presque, hij schreeuwt bijna, mais dis quelque chose, zeg toch iets. C'est trop commode aussi, tu n'y es pas passé, jij hebt het niet moeten doormaken. Tu n'as pas le droit, je hebt het recht niet om zo te doen zoals je doet. Tu ne partiras pas sans m'avoir répondu. Je gaat pas weg als je me répondu, als je me hebt geantwoord. Tu ne partiras pas. Et alors, Pierre, avec un profond mépris, met de grootste minachting, zegt, sale petite donneuse, kleine smerige verklikker. Et tout en le regardant dans les yeux, terwijl hij hem recht aankijkt, il le gifle, geeft hij hem een klap in zijn gezicht. Nou, dat is, ja, ik weet niet hoe dat gaat met jongeren onder elkaar, maar in die tijd was het zo, ja, als iemand je zo'n klap in het gezicht geeft, ja, dan moet je reageren. Nou, we zien de volgende keer hoe die gaat reageren.